zijn beren in alle maten. En ook beren die praten. Er zijn beren die springen. En ook beren die zingen. Ik ken beren die veel weten. En één die houdt van honing eten. Maar moeder kan nog veel meer. Met z'n vriendjes in het bos. Avontuurt hij erop los. Iedere keer telkens weer. Kijk naar Bolkere Beer. Bolkere Beer. Daar is hij weer. Zeg Melis, rook je eigenlijk nog wel eens een pijpje? Dat deed je toen we nog in het circus waren ook altijd. Ja, maar toen hoorde het bij mijn nummer, hè? De mensen moesten er altijd vreselijk om lachen. Stom eigenlijk, ze roken zelf toch ook? En het is niet eens gezond. Maar ik heb mijn pijpje wel meegenomen toen ik uit het circus wegvluchtte, hoor. En ik kan er best weer eens eentje opsteken. Het hoeft niet, hoor. Ik was gewoon benieuwd, dat is alles. Ik wilde eigenlijk ook nog iets anders met je bespreken, Melis. Iets ernstigs. Oh, dat kan. Tja, vind je eigenlijk niet dat het zo langzamerhand eens tijd wordt om, hoe moet ik dat nou zeggen? Wie kan dat nou zijn? Kom maar binnen. Toch zal ik erachter komen wat Bolke wil zeggen. Bezoek of geen bezoek. Hallo Bolke, dag Melis. Ik liep toevallig langs jullie hol, hè? En toen leek het me zo gezellig om jullie eens een bezoekje te brengen. Een heel goed idee van je, Drubibu. Het is hier wel wat krap, maar... Ja, dit hol is eigenlijk veel te klein voor jullie met z'n tweeën. Waarom ga je toch niet ergens anders wonen, Melis? Wat heb jij opeens, Bolke? Ik vind het een heel goed idee van Drubibu. Ik wil best een eigen huis. En het hoeft niks bijzonders te zijn ook, hoor. Gewoon iets eenvoudigs dat bij me past. Hey, wacht eens eventjes. Was dat soms wat jij daarnet wilde zeggen, Bolke? Dat het tijd werd dat ik een eigen huis kreeg? Tja, om eerlijk de waarheid te zeggen. Vrienden zoals wij moeten elkaar altijd eerlijk de waarheid zeggen, Bolke. En niet om de dingen heen draaien. Jij bent een grote dikke beer en ik ben een slingeraap met lange armen en lange benen. Dit hol is gewoon te krap voor mij. Ja, en ik geloof dat ik een heel geschikt huisje voor je weet, Melis. Je kunt er zo in. En waar is dat dan wel? Je weet toch nog wel dat we de vorige keer met een heel stel dieren dat mooie nieuwe huis hebben gebouwd voor Rosientje het hert? Ja, maar daar woont Rosientje. Ja, wacht nou eens even. Buizer de Haas wilde ook een huis voor Rosientje bouwen en dat is bijna af. Drubibu, je bent geweldig. Zo'n hutje is precies wat ik in mijn kop had. Ik ga meteen verhuizen. We kunnen die hut die papi voor Rosientje heeft gebouwd net zo goed weer afbreken. Nee. Jawel, Rosientje heeft nu toch een ander huis? En dit is een afschuwelijk ding. Laat hem toch even staan. We kunnen het toch fijn spelen? Ik heb zin om het af te breken. Jij moet altijd alles kapot maken. Ik ga het tegen mama zeggen, hoor. Oh, lelijke klikspan. Ik zal je pakken en ik knoop lekker je oren aan elkaar. Hoi, ik kan me toch niet pakken. Ik kan het wel. Dat lukt je toch niet. Pak me dan. Daar staat het. Ja hoor, dat is het helemaal. Het is niet chic en niet popperig. Het ziet er ongeveer net zo uit als ik ben. Dus moet het wel bij me passen. En ik weet ook al precies hoe ik het in ga richten. Ik maak een bed van bladeren en ik zoek een paar grote stenen waar iedereen die bij mij op bezoek komt lekker op kan gaan zitten. Ik ga eerst eens even van binnen kijken. Ik moet even uitrusten, Makkie. Och, wat ben ik moe. Maar ik had je toch mooi bijna te pakken. Ja, maar je wilt toch niet echt mijn oren aan elkaar knopen, hè? Nee, natuurlijk niet, rare meid. Ik vind nog steeds dat we dat malle hutje moeten afbreken. Maar als er nou eens iemand in wil wonen... Wie wil er nou eens zoiets wonen? Ja. Hé, wie is daar mijn huisje aan het vernielen? Melis, waar kom jij opeens vandaan? Ga jij hier wonen, Melis? In dit krot? Ik vind het een prima huis, net wat ik zoek. Nou ja, je bekijkt het maar. Ik vind het belachelijk, hoor. Wat heeft hij nou, Polle? Jullie vader heeft dit huis notabene zelf gebouwd. Ik weet niet, maar Makkie doet de hele dag al zo raar. Ik denk dat ik Makkie maar achterna ga, Melis. Doe dat, Polle. Dan ga ik mijn nieuwe huis eens een beetje inrichten. Bolke zal zich wel eenzaam voelen, denk ik. Het is zo vreemd dat Melis weg is en dat ik opeens weer alleen in dit hol woon. Het is natuurlijk wel beter zo, maar... Kom maar binnen. Dag, Bolke. Ik hoorde van Drubibu dat Melis vertrokken is. Heel verstandig van hem om apart te gaan wonen. Ja, maar wel ongezellig, hoor. Ja, dat dacht ik al. Ik denk, jij zit hier natuurlijk in je eentje te kniezen. Foei, Bolke. Jij gaat onmiddellijk gezellig met mij mee naar mijn huis. En daar drinken we dan een kopje thee en dan babbelen we wat. Ja, maar Rosientje, ik weet helemaal niet of... En als we dat
uitgebabbeld zijn, dan gaan we samen kijken hoe het met Melis in zijn nieuwe huis is. Kom mee. Hé, ik voel me al echt thuis in mijn nieuwe huis. Maar ik ben wel moe van dat gesleept met al die zware stenen, zeg. Tjonge, tjonge. Dat pijpje gedroogd gas smaakt helemaal niet gek. Maar ik moet er toch niet te veel van roken, want dat is helemaal niet goed. Dus als ik het goed begrijp, dan is Melis gaan wonen in dat huisje wat ik eigenlijk voor Rosientje had bedoeld. Nou, maar dat lijkt me reuze geschikt voor Melis. Ik denk dat ik zomaar eens ga kijken. Misschien kan ik hem nog met het een of ander helpen. Oh, ik ga mee. Jij ook, Makkie? Nee, ik heb niks gezien. Makkie blijft thuis om te helpen met de afwas. Dan krijgt hij vast zijn goede humeur wel terug. Oh, maar dan blijf ik ook. Als we allebei helpen, dan gaat het veel vlugger. Ja, als jullie nou eerst eens even afwassen, dan gaan we daarna met z'n allen naar Melis toe. Ja. Goed, dat doen we. Kom op, Polle. Blijf jij maar lekker zitten, hoor, man. Ik geloof aan Rempel dat hij nou zijn goede humeur al terug heeft. Ik ben benieuwd hoe het Melis bevalt in zijn nieuwe huis. Ik heb hem toch maar op het idee gebracht. Hé, hey, wat is dat nou? Wat ruik ik nou? Het lijkt wel... Brand! Brand! Het nieuwe huis van Melis staat in brand. Help! Waarom wordt er in dit bos toch altijd zo geschreeuwd? Ik wil mijn rust. Oude Mol, je moet onmiddellijk de anderen waarschuwen. Het nieuwe huis van Melis staat in brand. Er moet geblust worden. Ik ga kijken of Melis nog binnen is. Ik ga al. Hé, hey, ik ruik iets aangebrand. Help, help. Mijn huis staat in brand. Ik ben in slaap gevallen met mijn pijpje, Jan. Help, ik krijg geen... ik krijg geen lucht. Vlug, Melis. Je moet meteen naar buiten. Leun maar even op mij. Kom maar, kom maar. Frisse lucht moet je hebben. Zo, we zijn er bijna, jongens. Ik ben benieuwd wat Melis ervan heeft. Hey, vlug, jongens, kom blussen. Hey, ouwe mol, wat maak je me toch weer aan het schrikken? Vlug, water halen bij de beek. Het huis van Melis staat in brand. Moet de anderen waarschuwen. Oh, wat verschrikkelijk. Snel, kinderen, jullie halen thuis een paar emmers water. Papa en ik gaan vast aan de beek. Als die arme Melis maar gered is. We zijn meteen gekomen toen de oude mol ons had gewaarschuwd. Hoe is het nu met Melis? Hij komt al een beetje bij, geloof ik. Drubibu, je bent een held. En weet je wat jij bent? Een stamkop. Wie valt er nou in slaap met een pijp in zijn mond? Dan komen de buizers aan met nog meer water. Goed zo, jongens. Gooi het er maar op. Ik heb ze allemaal gewaarschuwd. Maar Flint zou niet meekomen. Hij moest eerst de nodige maatregelen treffen, zei hij. Oh, het is al bijna geblust, zie ik. Bedankt dat je iedereen hebt gewaarschuwd, ouwe bol. Ik vind dat jij anders veel meer dank verdient, Stekelzee. Jij hebt Melis per slot van rekening uit de rook gehaald. In de mensenwereld zou Drubibu een medaille krijgen. En hier krijgt hij de hazenplak. Een hazenplak? Wat is dat? Dat weet ik nog niet precies, maar het wordt een soort ereteken voor Drubibu dat ik ga maken. En dan geven we het hem op het grote bosfeest. Maar dat hoeft toch helemaal niet? Vriend, hier ben ik al. Ik heb mijn maatregelen getroffen. Als jullie mij wijzen waar de brand is, zal ik jullie tonen hoe ik de vlammen bestrijd met deze brandspuit. Een eigen vossenvinding van mijzelf. Ik heb de brand. Lange.